Nou, we hebben hier al 10 jaar lang een boorlocatie. Er komt nog een extra put bij. We hebben hier een gasveld liggen en nu is er een apart blok in dit veld wat we nog aanboren willen. Waar komt deze installatie dan bij? Die komt nog uit Warfstermolen. Het is een installatie die gaat het hele land terug. Dus hij stiet 2 maanden hier, 2 maanden daar. Dus hij gaat dit helemaal op tournee. Soms in West-Nederland, soms in Friesland, soms in Drenthe. Hij is overal. En dit is een Lieds gasveld, neem je hem dat, hè? Ja, het is echt een van de liedste velden in Nederland. We hebben ongeveer 174 liedste gasvelden in Nederland. Maar samen zorgt het wel ongeveer voor 30% van het gas wat we in Nederland gebruiken. Dus dat is wel noodzakelijk om te broeken. Ja, in de jaren 70 toen hebben we gemerkt dat het Grenzenveld ik voor de tak omsparren moet worden. En toen had de Nederlandse overheid zijn van we moeten al die liedse velden ik aanboren. Om ervoor te zorgen dat we langer het gas uit eigen bijem hebben. Een heel miljard kubieke meter aardgas is ongeveer genoeg voor Oorlier, Friesland aan energie. En een heel miljard is wat hier in dit gasveld verwachten wordt. Ja, wat we nou in dit blok van het veld Dit aanboren. blok van het veld, deze put. Ja, in totaal zit hier ongeveer 4 miljard. En die verhouding tot Slochteren, wat is dat? Slochteren is zo'n 100 keer groter. Dat gas dat zit 3 kilometer diep ongeveer, hè? Ja, klopt, het zit in heel het stien, zeg maar. Keihut stien zit er 3 kilometer diep. En we gaan iets richting het zuiden boren, zeg maar. We boren maar een iets bochtje, zeg maar. En dan gaan we naar het nieuwe blok tas, zeg maar. En er zit ongeveer een heel miljard kubieke meter aardgas. Nou is er ook altijd wat angst in de omjouwing zelfs. Grensloon, ierbevings, verzakking van de grond. Verzakking is onvermijdelijk, hè? Ja, overal waar je gas winnen, daar heb je bijendelgong. De mate van bijendelgong is afhankelijk van hoeveel gas je winnen. Nou, er zijn allemaal lietstere velden hier in Friesland. Dus je hebt minder bijendelgong dan in Grensland. En ierbevings? Nou, daar hebben we natuurlijk heel veel vragen. Hoe kring ik de oude tijd? Omdat er in Grens natuurlijk aardbevings binnen. En er is ook onderzoek geweest, maar door het ministerie. En die zei dat de kans op aardbevings hier in Friesland liets is. Omdat je lietstere velden hebben. En het zit diep in de ondergrond zit het oors in elkaar dan in Grensland. Op 3 kilometer diep is de groen hier oors als in Grensland. Nou, het heeft maar breuklijnen te maken, zeg maar, van hoe zit de samenstelling van de groen in elkaar en hoe snel je het gas ik winnen, zeg maar. Dus het is hier oors dan in Grensland. Het is bij volle lietstere veld. Ben je hem er blij mee? Ja, eigenlijk toch wel. En dubbel. In die zin dat is net als met de windmolens. Iedereen is voor windenergie, maar niemand wil de windmolen in zijn achtertuin. En dat is natuurlijk met zo'n boortoren ook zo. Ik denk dat wij in Kolmerpomp, in de pomp, toch denken van het gas moet ergens wegkomen. Maar wat soort bezwier dan wijzen? Nou, het bezwaar zou kunnen zijn, net als in Groningen natuurlijk, de eventuele angst voor aardbevingen en voor grondverzakkingen. Daar merken wij in plaatselijk belang eigenlijk niets van, in de zin van dat is niet een stemming onder de bewoners. Wat wij wel merken is dat mensen zich zorgen maken over het zogenaamde schaliegas. Daar zijn toch best wel wat publicaties over geweest. Wij hebben ook begrepen dat de NAM dat toch ook wel voor de toekomst ziet gebeuren. En daar horen wij wel geluiden over dat mensen daar angst voor hebben. Dat zit in andere lagen en dat, ik zeg maar even op zijn boerenfluitjes, dat gas schijnt dan opgelost te moeten worden met chemicaliën. En dat is waar mensen dus angst voor hebben. Maar heb je daar signalen van dat de NAM dat hier ooit van plan is? Niet concreet. Nee, niet concreet. Nee. De NAM subsidieert hier zonnepanelen op het dak van het dorpshuis. Ja. Zie je hem dat net als omkeerperij? Ja, zo zou je het kunnen zien. Wij vinden wel als bewoners van de pomp en als plaatselijk belang ook dat wij werden op enig moment uitgenodigd om projecten in te dienen. En als je kijkt naar de inhoud van die projecten, die moesten heel nadrukkelijk gericht zijn op de leefbaarheid van het dorp. En ook op duurzaamheid. Ja, en ik denk dat zonnepanelen daar heel goed in passen. En dan vervalt eigenlijk het verhaal van omkoperij. Zo voelt het dan niet. Nee. Maar meer als een soort compensatie van een stukje leefbaarheid wordt verlengd. Ja, zeker. En dat horen we in het dorp ook wat terug van. We krijgen wel wat terug voor zeg maar het gas wat hier weggehaald wordt.